Vandaag hebben wij ons job-event op Atlas Copco. Dat is eigenlijk de bedoeling dat we laatstejaarsstudenten laten kennis maken met Atlas Copco op een zeer laagdrempelige manier. Factory tour gehad, jobcafé, waar studenten met verschillende collega's kunnen spreken. Om kennis te maken met Atlas Copco en mogelijk als potentiële werkgever naar de toekomst natuurlijk. Ik heb eigenlijk 3 jaar geleden ondertussen zelf deelgenomen aan het job-event. En het is eigenlijk wel leuk dat ik van Atlas Copco de kans krijg om eigenlijk nu 3 jaar nadien eigenlijk zelf dat job-event mee te organiseren. En eigenlijk zelf de studenten wegwijs te maken in hoe is het om te werken, hoe is het als eerste dag op Atlas Copco, hoe zijn de eerste weken. Atlas Copco is een heel groot bedrijf, heel veel verschillende afdelingen, waardoor welke functie je ook doet, kom je eigenlijk heel veel in contact met andere afdelingen, werkt je met heel veel verschillende profielen samen, waardoor je ook heel snel merkt van dat kan mij interesseren, dat is een mogelijke volgende stap. Er zijn ook heel veel mensen waar je altijd vragen aan kunt stellen, er zijn heel veel mogelijkheden en dat maakt het ook wel heel leuk om hier te werken. Fijn om eens binnen in die fabriekshal te kunnen gaan kijken van wat doen jullie nu effectief. Ik ben hier voor een meer bureaufunctie, maar toch eens te gaan kijken van wat gebeurt er op de vloer juist mee. Het is heel interessant. Ik vond het eigenlijk een zeer leerrijke ervaring. Het lijkt me ook zeer interessant om hier te komen werken eigenlijk. Je zou inderdaad bijvoorbeeld denken dat Atlas Copco meer een engineeringbedrijf, maar toch al die economische richting gewoon eigenlijk kan passen. En zeker ook supply chain, wat mij zeer erg interesseert. Dus het lijkt me zeer interessant om hier eventueel te komen werken. Ik zou mezelf zeker wel bij Atlas Copco zien werken, gewoon quasi van de verschillende mogelijkheden die er zijn, ook om intern te veranderen. Dus ik denk dat het zeker interessant is.